ga dat op YouTube zetten. Die lelijk in het bos af. Wie is het? Wie is het? Ja. Even inzoomen. We hebben het daar. Die is in de mond. Ja, daar is het. So funny tonight. Dat ga ik pakken. We in de mond te gaan spreken. Hoeveel is het echt? Hoeveel? Oh nee, 2 euro. 2 euro. Beieren, waarom denkt je? Een kute. Beieren, waarom denkt je? Wat? Ik denk aan een neerslag gegeven. Wat ga je doen, hè? Gaan we snel zo of niet? Ja. De bokser? Hij kan maar in. 2 euro. Hij kan maar in. Ja. 10 broek. Nee, nee. Hé man, ik kom er nog iets van. Wat duurt die pokken lang, hè? Praat moet je pakken. Ik heb nog 8 minuten, hè. Met jullie praat moet je pakken. Ja, call. Met jullie Ja, showen. Dat moet nog wel. Jullie dat zien? Allee, ja, kerel. Ja, goed bezig. Ja. Het is meegeboren, wat is het? Juist, waar die bos. Wie wint er? Ai, om het schoorseld gezicht te pakken. En nu naar de fucking Chansard. Hier, dat moet wel opgemaakt. Hé, Chansard, zeg daar iets op, ja. Hé. Yes! Yo, Ja, wat, ja? Huh? Ik heb een pakken staan.